guys. Mijn naam is Thierry. Mijn naam is Lina. En welkom bij onze gloednieuwe show waarbij we de muziekkennis van onze bekende gasten gaan uittesten. Twee duo's die je tegen elkaar zullen opnemen, maar er is maar één duo dat kan winnen. Welk duo mag zich bekronen tot de grote kampioenen van Vlaanderen? Check it out. Eén band, twee duo's, vier rondes. Dit is Toontje Lager. En aan mijn rechterzijde hebben we Elliot. Elliot. Singer, songwriter, he yes. does it all. En dan Lina, also a singer, an artist, upcoming rising star in België. Aan mijn zijde hebben we twee prachtige Congolese zusters. Langs de ene kant hebben we winnares van The Voice, Grace. En langs de andere kant winnares van Eminem Rising Star, Rafa. En last but not least, onze amazing band, op de keys, Héritier. On the drums, Linimas. En aan de mic, aan de linkerkant, Jessie Thijs. En aan de rechterkant, Jewel Dimes. On the bass, Andy Kisema. En op gitaar, all the way from Brussels, Lea. Oké, onze gasten. Hoe gaat het met jullie? Goed. Yes. Hebben jullie er zin in? Zeker. Yes. En wie gaat er winnen? Wij. Ah, jullie hebben zelf vertrouwen. Zoals het moet. We moeten let them speak. Heel veel muzikaal talent in deze aflevering, dus... Ik verwacht echt... Zeker een vast. Ik verwacht echt zo kop-aan-kop-strijd. Dat verwacht ik. Ik heb grote verwachtingen van jullie. Ik moet wel zeggen dat tot nu toe de oranje tafel een beetje vervloekt is. Dit is... Vervloekt? My side, die hebben nog nooit gewonnen. Ah, okay. Dat betekent dat je goed zit. Make it a first. Okay. Winning team. Yes, we do. Go against the odds, yeah. Okay, let's go. Oké, zijn jullie klaar voor ronde 1? Ja. Yes. Gaan we dan beginnen. Oké. Okay. Je eerste ronde, picture it. We gaan verschillende afbeeldingen tonen op het scherm. Dat zullen raadsels zijn en foto's. En de bedoeling is dat jullie raden over welke artiest en welk titel van het nummer het gaat. Je hebt 45 seconden de tijd om te raden wat het is. Als je het weet, dan toeter je. Als je dan raadt en het is fout, gaat de beurt onmiddellijk naar het andere team. Als je ze allebei juist raadt, is 2 punten. Als je één van de twee raadt, krijg je 1 punt. Oké? Okay? Pas wel op, de tijd blijft lopen, ook al is het ander team aan het woord. Dus ja. Keep your head in the game. Oké. Oké? All right. You guys ready? Yes. Go. Yes. Oké, 3, 2, 1, start. Ai, zo geconcentreerd. Goed kijken. Heel goed kijken. Alles in de foto telt. Heel goed kijken. Denk aan alles. Yo, I just see what I do. Is dat een land? Frankrijk? De vorm van een land? Die vorm? Is dat die datum? Die... 20 seconden. Wie is die guy? Ik heb niet wat ik wil. Het is 19 februari. Je kunt 1 punt verdienen. 2 eigenlijk, maar bon. 10 seconden. Kijk naar alle elementen apart, misschien helpt dat. Het is moeilijk, hè? En stop! Pop Smoke. Christian Dior. I still don't see it. Datum van overlijden in het midden. Ja, dat is Christian Dior. Ik was al datum, want ik ben heel mooi. Maar er zijn veel mensen gestopt in 2020. Girl. Dus je moet echt naar alles kijken. Dat maakt niet uit. Oké. Geen punten dus. Het was er even om erin te komen. 0-0. Alright, next one. Go. Nee, dat is wel uitgeroepen. Nee, maar zeker nog. Mag ik dan drukken? Nee. Ja. Ja? Ja. Yes. Rihanna. Ja, met welk nummer? Ah. Ah, ja, door die biljonair. Denk naar wat nummer. Nog 20 seconden. Nog steeds een punt verdienen. What's my name?
Ja. Nee. Correct. Rihanna, ja. Wat nee. Wat staat er op dat oranje? Ja, dat is zo een naamkaartje, een geboortekaartje met mijn naam. Nee, maar what's my name? Rihanna, what's my name? Correct. Al te zeggen, 1 punt voor twee Grace. Punten. Oh, sorry. 2-0. 2-0. Oké, next one. Let's go. We zijn juist begonnen, hè, mannen. We zijn maar juist begonnen. Ja. Erin komen, hè. We zijn maar juist begonnen. Tijd is aan het lopen. Denk aan alles. Denk aan alles. Ik ga jullie een tip geven. De kleur. Ja. Maar er zijn zoveel kleuren. Ja. Overheersende kleur is er echt de ook. Overheersende kleur. Het is maar rood. 20 seconden. Kom op, guys. Kijk naar de kleur. Voor de kijkers thuis, probeer dit maar ook. Kijk naar de kleur. En dan zelfs gaan jullie zeggen... Ah. Ja, echt. 3, 2, 1... Darko! Gangsta. Ah. I'm trying to love you like a gangsta. Oh, ah, gangster. Ah, zwaard, gangsters. Darko. Hey, ik heb dat niet. Dat betekent dat de moeilijkheidsgraad perfect zit. Aight, we gaan door naar de volgende. Deze is zo. Wow. Let's go. Ja, ik ging. Oké, 1 punt. En wat is de song? Ik zoek nog steeds titels. Ik heb nog steeds drukken. Echt goed gevonden, deze. Kijk, echt heel goed. Kijk, heel goed. Chris Brown is al juist. Nee. Je bent goed aan het nadenken. Nina, denk. 20 seconden. Dat is die dingen. Kom op, denk aan alles. Ja, als ik die nu niet ga weten, dan ga ik die zeggen. Is dat worst? Dat is worst, ja. Ja. Worst? Kom op. Ja, ja. Ja, dat is niet die, maar ik... Wacht een poging. 3, 2... Probeer. 1. No air. No air. Ja, maar ik wil weten. Ja, maar denk op de goede weg. Maar jij wordt een like this game. Komt geen lust in. Nee, maar dat is scherp. Dat is verre. Nee, eigenlijk nee. Daar zit geen licht, lucht in. Ja, dat is waar. Ah, ja. No air. No air. Hoe wist jullie dat Chris Brown was? Volgens mij hebben we er nog eentje. Met een foto. Is dat Chris Brown? Ja, dat is Chris Brown. Baby die zag dat. En dan even lukken. Dus, hoeveel staan we? Hoeveel staan we? 3. Kan nog alles gebeuren. Wat is dat met die tafel? Dat kan nog alles gebeuren. Die staat al heel lang hier. Dat is nog maar net begonnen. Alles kan nog. Alles kan nog. Alles kan nog. Oké, dat wil dus zeggen dat jullie even delete hebben. Maar alles kan nog gebeuren. Niet getreurd. Yes. Right. We gaan door naar de volgende ronde. De sing-off. Oké, in de sing-off. Luister heel goed. De band speelt een bekend nummer. Het is de bedoeling dat jij de tekst gaat verder zingen vanaf het moment dat de band stopt met spelen. Wanneer de band aan het spelen is en je herkent het nummer al, mag je gerust drukken op het toeter en de band stopt dan met spelen en vanaf dat moment zing je verder. Oké? Heb je het fout, dan is het beurt aan het andere team. Ik doe automatisch al zo, omdat... Heb je het fout, dan is het beurt aan het andere team. En dan mag het andere team het proberen. En bij beide fout worden er geen punten verdeeld. Yes? Ben ik duidelijk? Yes. Yes. Oké. Dit spelen we ook allebei voor 3 punten. Dus de eerste persoon die drukt, je hebt het juist, 3 punten. En dan kun je nog 2 punten verdienen in de herkansing. Dus voor de andere groep. Oké, is goed. Correct? Ja. Alright. Band, hear it.
Bieber, Sorry, Pins for Elliot en Lina. Dus dat wil zeggen... 3-3. Zo snel kan het gaan. Zo snel kan het gaan. Dit is spannend. Oké. Okay. We gaan gelijk door naar het tweede nummer. Band, hit it. And then I whip it out. Rubber, no doubt. Step out, show me what you all about. Fingers in your mouth. Open up your blouse, pull your G-string down south. Throw it back. Nah. I'm sorry. I don't even know the song. I know the song, but I just don't know the lyrics. I really don't know the song. You hit it. Nice song. Like half punt. Ik denk dat er altijd 3-3 is. Spannend. Oké, ik proef dit. Ik proef dit. Ja, spannend. We gaan gelijk door. Let's go. Volgende? Nummer. Is... Band, hit it. Usher. Dus dat brengt ons op 6-3. Yes. Wacht even, dat was Kepassa. Oh, dat is ook begonnen. Kepassa. Diesel, welke benzine komt zo later? Ja. Diesel, omdat wij dichter bij de band zitten of zo. What are you doing? Ja, komt echt goed. Oké, dan gaan we door naar het laatste nummer al. Band, hit it. Ik ga gewoon drukken. I love you so much, double the love. Give me all that I need. When I was feeling fucked up, she said I'm sorry. Said I'm sorry, cause I made her cry sometimes. Gave her the scare of her life sometimes, but that's fine sometimes. Cause love means that you gotta fight sometimes. And now I understand. She was saying both mom and dad coming back. God damn. I will never say no. Why? Kijk dat andere report. No idea. I have no idea what that's all. Yeah, I'm okay.
Coeli. Ah, Coeli. Ah. Ja, jong. I'm sorry. Oké, maar niet getreurd. Belgian artist. Sorry, niet getreurd. Okay, alles is nog mogelijk. Nog steeds 6-3. Oké? Okay? Yes. Zie je het nog zitten? Ik ga niet erop laten. Er kan nog alles gebeuren. Ja, daarom. Niet gestrest. Niet getreurd. Alles kan nog. Je zit erin. Jawel, je kunt nu nog een inhaalslag maken. Zeker en vast. Wat is jullie eigen favoriete genre als jullie met muziek bezig zijn? Indie, rock, pop. Oké, nice. Indie, rock, pop. Soul. R&B, soul. En jullie? Pop. Pop. Ik doe het allemaal. Het allemaal. She does it all. Ik ben me nu zo in mijn hoofd zo'n zo liedje aan het inbeelden waar die alle vier gewoon zo in zitten. Ik wil wel horen. Show, we hebben een hele band klaarstaan. Ja, daar is ze. Jimmy's! Wow. Take your spot. Oké, dan gaan we dan door naar ronde 3. Ja, we gaan verder naar ronde 3. Spit it out. Wat is de bedoeling van ronde 3? Een van de twee deelnemers gaat achter de mic staan. En gaat in 1 minuut zoveel mogelijk liedjes proberen neurien. Maar, klein belangrijk detail. De persoon die achter de mic staat, moet water in zijn mond nemen. En dan neur je met dat water in zijn mond. En de bedoeling is dat de andere deelnemer die nog aan de tafel zit, zoveel mogelijk van die songs probeert te raden. Okay. Je hebt dus 1 minuut. Je krijgt een lijstje met allemaal nummers erop. En die volgorde moet je dan ook volgen. Als je wilt skippen naar het volgende nummer, dan moet je partner op de stoel dat aangeven. Dus als je dat duidelijk wilt zijn, dan moet je het teken doen. Want je mocht zelf niet bijvoorbeeld in 1 keer naar nummer 5 gaan. Geef me een knip, en kan ik bijvoorbeeld zeggen tegen haar van ja, niks, maar zij ook tegen mij, of niet? Ja, jij, nee, zij moet aan u laten weten. Oké, okay, zij moet aan mij laten weten. En dan zegt jij, skip, pas, next, okay, maakt niet uit. En dan mag je naar het volgende gaan. Oké. Ik ga een knip ook. Oké? Dus jullie mogen nu kiezen wie dat daar mag. Ja, en jullie mogen beginnen. Raven. Oké, Lina, dan moet je nu naar je plaats gaan. En je bekertje met water staat daar klaar. Je hebt je timer ready? Yes. Ik heb een vraag. Natuurlijk. Ja? Maar kan ik kiezen? Nee, je moet de volgorde volgen. Dat bepaal ik niet ken. Ja, dan moet je heel duidelijk naar Elliot toe. Ah ja, oké. Ik snap het. Oké, grote slok. Oké. Op mijn teken. Oké, ik had die goed keuren. Uit. In 3, 2, 1, go. Oké, heel veel succes. Mamai. Succes. En die Team 243. Uit. Oké, klaar? 3, 2, 1. Next.
Biggie. Nee, wacht. Je hebt al één punt. Ja, next. Eén punt. Sean Kingston. Ja. Oké, okay, ja. Ja. Jammer, wacht even. Doe maar. Vijftig seconden. Next. Stop. Ah, is dat Julella? Ah, wat is jou? Master Kizzy. Oké, time. Als je dit niet kent. Wat is jou? Heeft de artiest een nummer nog eens? Oké. Dus dan hebben jullie 4 punten. Dan mogen jullie naar de plaats gaan. Applausje! Ik denk dat het wel een beetje is. Hoe zou ik kinderen hebben? Dus dan hebben we nu 7. Nee. 7-6. 7-6. Het is wel kop en kop. Ja, 3 is 4 en 7. Oeh, ik voel zo precies zo'n die aankomen. Ja! Ik voel zo'n taai aankomen. Spannend. Ait. Oké. Okay. Oh, dat gaat snel, hè? We zijn al bij de laatste ronde. Ah! Deze is echt wel spannend. Zeker voor jullie is het nu echt alles of niks. Ja. Luister goed. In de laatste ronde is alles nog mogelijk. Je kunt maar liefst 10 punten verdienen. 10 punten verdienen. Wat gaan we doen? De band speelt een nummer zonder de zangeressen. Rustig. De band speelt dus een nummer zonder de zangeressen. En het is dus de bedoeling dat je afdrukt vanaf het moment dat je het liedje herkent. Dus het zijn enkel de instrumentals. Oké. Herken je het nummer, druk je op je toeter en vanaf dat moment stopt de band gelijk met spelen. Dus stel je voor, je hoort maar 3 noten. Je stopt direct. Mm. En vanaf dan zeg je de titel. En de artiest. En de artiest. Enkel dan gelden je 5 punten. Anders niet. Oké? Dus als je maar één artiest zegt zonder titel, het geldt niet. Daar krijg je niks van. Ah, dan geldt het niet. Ik moet, of wij moeten, de artiest en de titel hebben. Oké, cool. En ook, het wordt niet opnieuw gespeeld, hè? Het wordt niet opnieuw gespeeld. Dus je moet het wel tactisch spelen. Oké. Dus wees een beetje... Lief tegen elkaar. Niet per se lief. Oké, ready? Je hoofd. Yes. Het zijn maar 2 liedjes, dus... 2. Get ready. Ja. 10 punten. Oh my God. In totaal. Band, hier is. Echt niet, sorry.
Wauw! Dat ken ik ook echt niet. Ik dacht zelfs aan een Engels. Ik dacht in het begin ook eerst dat Engels was. Ik was aan die oldschool trek aan denken. Ik weet niet meer. Oké, maar toen zeg je dat nog steeds extra spannend. Ja, nu wordt het wel extra spannend. Hoeveel is het? Het is 7-6. Wauw. Dus het is eigenlijk gewoon echt matchpoint. Mm. Wie deze pakt, KO. Klaar, ja, direct. Ja, KO. Daarom. Oké, zijn jullie ready? Nee, ik ben wel gehyped voor deze. Voor deze ben ik gehyped. Mama! Oké, ready? Ready? Ik ben gehyped voor deze, maar ben echt benieuwd. Oké, Bens? Wacht. Ik wil zo'n kleine weddenschap doen. Okay. Nee, sorry. Niks. I'm always down. Niks. Final song. Oké. Laatste nummer. Voor de winst. Wie gaat met de winst naar huis? Wie? Een toontje lager vandaag. Wie? Band. Hit it. Ik ga ook van Magic System. Correct. Hallo. Dit was echt wel een finale. Ja, ik vond het een heel spannende aflevering. Dat was tof. Dat was leuk. Die waren aan elkaar gewaagd. Comeback! Comeback, ladies! Comeback. Oké. Ik denk dat we een winnaar hebben. Ja, maar mag ik eindelijk eens een trofee uitdelen? Want... Je mocht geen trofee. Wauw! Je mocht geen trofee uitdelen, maar ik ga je gunnen. Oké, mag ik? Take your spot. Goh. Finally. Eerste keer dat ze haar trofee mag uitdelen. Besef, hè? Dames. Excuse me, you're going the wrong way. Ja, maar the right way. Warm. Thank you. Wow. Alsjeblieft. Jullie eigen Oscar-beeld. Oscar. Even recht staan, even buiten. Oscar. Ik zou wel graag een interviewtje willen van iemand. Of allebei. Jullie mogen even hier komen staan. Applausje voor de winnaars. Yes. En een wacht. Hoe voelt het om een aflevering van Toontje Lager te winnen? Vertel eens aan de kijkers. Ja, echt super, hè? Super. Ja. Dat is wel al verwacht, maar... Wauw. Ja, I'm just kidding. I'm coming. Oké, okay, dus je hebt een eigen Oscar. Gaat die meenemen naar huis? Ja, natuurlijk. Wie? Grace mag die meenemen. Ja, thank you. Oké, laat me nog horen. Applaus voor de winnaar. Go sit down. Winnaressen. Oké, dames en heren, dit was het dan. Leuk dat jullie keken naar Toontje Lager. Band, give it up.